Het was maandagmiddag een drukbezochte jaarmarkt in het centrum van Venray. Een van de marktlieden is Jan Zwarthoed. Hij staat al meer dan 60 jaar op de weekmarkt met zijn viskraam. Mijn vader heeft dat gedaan, die is hier begonnen. Als eerste op de varkensmarkt was het toen nog, op 2 biggemanden. En later is alles van de grote markt hier gekomen, want hij mocht daar niet staan met de vis. Dus zodoende, dus dat is heel specifiek, maar wel leuk. De weekmarkt werkt aan die nieuwe formule, maar deze komt maar langzaam van de grond. Er is heel veel reuring over de markt. Er is natuurlijk ook veel in de hand gewerkt door de toenmalige wethouder Eik Busser. Wij zijn bezig geweest met de commissie om de markt te verzelfstandigen. Nou, dat wilde Busser absoluut niet. Dus hij zegt, ik wil de regie over de markt houden. Nou, dat is dan een nadeel, want de gemeente kan geen regie houden op dit moment. Er is geen regie en die zal er ook niet komen op deze manier. Dus er zal iets moeten veranderen op deze markt. Dat is heel moeilijk. Het is heel moeilijk. Alleen, ja, er is best wel wat aan te doen. Maar dan moet je dan met z'n allen, ook de gemeente, moet je daar de schouders onder zetten. Er is overleg, alhoewel het heel minimaal is op dit moment. De commissie bestaat nu nog uit 1 persoon, Rob Wagenaar. Ja, Rob is bijna nooit aanwezig op de markt, dus ja, de affectie en de voeling met de markt is gewoon weg. Dus dat is heel jammer. Dus nou is het wel zo dat het loopt toch wel door. Alleen, ja, het kan veel meer. Je ziet het vandaag op de markt ook. Hè. Normaal is een jaarmarkt moet bruisen van muziek, van levendigheid, van alles wat er te doen is. En daar mis ik een klein beetje vandaag. Er ligt een visie. Dus en ik hoop dat door de stoute groep is dat toen helemaal uitgemeten. Er is heel veel geld ingestoken vanuit de gemeente. Alleen ja, er moet wel iets mee gedaan worden. En dan kan het. Het kan gewoon. Zo'n maandagmarkt moet je niet verloren laten gaan. De markt in Venray bestaat al over de 100 jaar. En dan moet je niet verloren laten gaan. En ik weet wel, het is moeilijk. Het zijn allemaal verschillende ondernemers. Hebben allemaal een eigen belang. Maar je moet wel weten dat het algemeen belang prevaleert boven het eigen belang. Want het algemeen belang is ook jouw belang. Nou, als ze daar eenmaal doorhebben, dan kun je met die mensen ook samen iets doen. Ook met de gemeente. De jeugdige Charlotte Simons deed pas voor de 2e keer mee en kwam als kampioen van de standwerkers uit de bus. Wat doet het met je? Ja, dit overvalt me. Ik zag het niet aankomen natuurlijk, maar ik vind het heel erg leuk. Charlotte reist met haar vader, die zelf ook standwerker is, en hij verkoopt uiteraard een ander product. Nou, ik heb nu vakantie, dus ik probeer zoveel mogelijk markten mee te gaan. Na de vakantie, ik heb natuurlijk weer school, dus dat wordt lastig. En ik heb ook nog ander werk, dus dat wordt moeilijk combineren. Maar ik probeer nu in ieder geval zoveel mogelijk mee te gaan. Ik wil heel graag naar Middelburg, dat is ook een jaarmarkt. Dus ja, die is 9 augustus, dus daar kijk ik wel naar uit, ja. Als ik plaats daar heb, dan heb ik er zin in. Ondanks de warmte werden er toch goede zaken gedaan door de marktkooplui.